Het begin van augustus zit in Boetenpost in het teken van de feestwieken. Een weekenlang feest voor zowel jong en oud. Met oudijs vooral activiteiten voor de band. Vandaag hebben we hier kinderdag. Hè. Zoals je ziet allerlei spelletjes, springkussens en dergelijke. Zodat de kinderen de toekomstige bezoekers van de feestweek ook alvast kennis kunnen maken met de feestweek. En op die manier zich ook kunnen vermaken deze dag. En de band weet wel wat ze het leukste van de dag vonden. Ja, springen en met de ballen. Gesminkt. Een veer. Een blauwe. Met alle kleuren. En die, ja, dat is wel mooi. Of de springkussen. De feestweeken reed nog onder mij waastje. Maar Terpstra zocht nou al mij een lach weer om op de oude dagen. Het gaat hartstikke mooi. Alles loopt op rolletjes. De organisatie, voorbereiding die we gehad hebben, pakt nu goed uit. We mogen dit jaar niet klagen met het weer. We hebben natuurlijk hartstikke mooi weer bij in tegenstelling tot vorig jaar. Dus wat dat betreft kan het niet stuk tot nu toe.